Good dames en heren. Good evening, ladies and gentlemen. Ik ben in Amsterdam. Here in Amsterdam. That's it. Apart from the Stamtomises, that's the only Dutch I know. Behalve Well, what I have to say to you tonight, especially to you who are here for the first time, might seem very strange indeed. wat ik tegen u te zeggen heb, vooral voor diegenen die hier vanavond voor het eerst zijn, kan ontzettend vreemd op u overkomen. Een hele vreemde boodschap is het. It's a very strange story. Een heel vreemd verhaal. So strange that you can be easily forgiven if you find it impossible to accept and believe. Het is zo vreemd dat het u volkomen vergeven is als het u het onmogelijk is het te geloven. For myself, of course, I do believe that what I say is true, otherwise I would not spend the last 21 or 2 years telling the story around the world. Zelf geloof ik natuurlijk dat wat ik vertel waar is, anders zou ik niet 21, 22 jaar lang de wereld rondtrekken om dit verhaal te vertellen. I may be a bit strange, but not that strange. Het mag dan wel een beetje vreemd zijn, maar zo vreemd ben ik ook weer niet, zo gek ben ik ook weer niet. I speak from a point of total conviction that what I say and everything I say tonight is true, is actually taking place in the world. Ik spreek vanuit de overtuiging dat wat ik zeg absoluut waar is, dat wat ik vertel inderdaad niet plaatsvindt in de wereld. This conviction is the result of my study of what are called the ageless wisdom teachings. Deze overtuiging komt voort uit het bestuderen van wat genoemd wordt de leringen van de tijdloze wijsheid. In particular, that phase of them released to the world by the Tibetan master Jalku through Alice A. Bailey between 1919 and 1949. Met name dat gedeelte van deze leringen die vrijgegeven zijn via Alice Bailey door de meester Jalku, de Tibetaan, gedurende de periode 1949 tot 1949. A series of teachings in which that master revealed an extraordinary plan to the world. Een serie leringen waarin deze meester een bijzonder plan voor de wereld openbaarde. It is precisely about the working out now, in our time, of that plan that my lecture will be about. Het gaat met name over de uitwerking van dit plan dat mijn lezing gaat vanavond. Probably more important than any reading I have done, my conviction is, above all, the outcome of my own personal experiences and contacts. Nog belangrijker dan deze leringen komt mijn overtuiging voort uit mijn eigen persoonlijke ervaringen en contacten. But having said all of that, please understand and accept that what I say I present to you tonight for your consideration only, not as dogma. Maar afgezien daarvan is dat wat ik u vertel vanavond geheel aan u ter beoordeling en het is absoluut geen dogma. To every new idea, to every new presentation of however noble a truth, we bring to it what is really our conditioning from the cradle. Tegenover ieder nieuw idee wat naar voren wordt gebracht, brengen wij onze conditionering die we van kind af aan hebben gehad met ons mee. So I go on hoping and asking. I'm asking you to keep an open mind in the firm knowledge that it is practically impossible. Dus ik vraag u onbevooroordeeld tegenover mijn boodschap te staan, terwijl ik absoluut zeker weet dat het eigenlijk onmogelijk is. Especially if you're coming here tonight with a traditional orthodox religious background. Met name wanneer u vanavond hier naartoe gekomen bent
met een traditionele orthodox religieuze achtergrond. I am not talking about religion. This is not a religious message, but necessarily some of the individuals involved in this message are seen by the vast majority of humanity to come out of religious tradition. Ik heb het vanavond niet over religie, maar het is onvermijdelijk dat een aantal figuren waarover ik spreek vanuit een religieuze achtergrond worden gezien als religieuze figuren. If, at the very least, you go home tonight with a renewed hope for the future of your children and your children's children, I shall be perfectly content. Als u vanavond naar huis gaat met nieuwe hoop voor de toekomst voor u en uw kinderen, dan zal ik meer dan blij zijn, tevreden zijn. It is obvious to any thinking person, any person who watches television news, who looks at newspapers, who listens to the news on radio, that we are living at an extraordinary time in history. Het is volkomen duidelijk voor iedereen die naar radio, luistert, televisie kijkt, dat we in een bijzondere, een uitzonderlijke periode leven, een bijzondere tijd leven. It would seem to most people that a world full of change, and that change not necessarily for the better. Veel mensen zullen zien dat het een wereld is in verandering en veranderingen die niet zozeer, niet noodzakelijkerwijs te goede zijn. These changes which are taking place in the world, I suggest to you, are the result of the impact on our life of tremendous new and cosmic energies which are making themselves felt in the world today. Ik wil stellen dat deze veranderingen het gevolg zijn van het binnenkomen van hele grote, sterke kosmische energieën die een impact, een uitwerking hebben op ons dagelijks leven. Most of you, I imagine, in this room tonight will have heard the idea that we are entering a new age, a new cosmic cycle. De meesten van u zullen wel gehoord hebben van het feit dat we een nieuwe periode binnentreden, een nieuwe kosmische periode. Now this is not some idea thought up by crazy New Age groups. Dit is niet een of ander vreemd idee wat komt vanuit New Age groepen. It is a hard scientific astronomical fact which you can verify by a visit to any observatory. Het is een hard astronomisch feit dat we kunt controleren in ieder observatorium. The world is saturated by the energies of Pisces. De wereld is verzadigd van de energieën van vissen. They have, through our actions, our influence on us, created all our institutions, political, economic, religious, social, scientific, cultural, and so on. Onder invloed van deze energieën zijn al onze instituties ontstaan op politiek, economisch, religieus, cultureel gebied. All our ways of thinking, of feeling, of relating are the result of our experience of the Piscean energies. De hele manier waarop wij denken, de manier waarop wij ons tot elkaar verhouden zijn het resultaat van de energieën van vissen. But now these two energies are more or less equal, and that is our problem. Maar op dit moment bevinden de beide energieën zich in evenwicht, min of meer, en dat is ons probleem. The energies of Pisces are receding, their institutions are left high and dry, crystallized, no longer of any use to humanity, but there they are there around us, falling apart because of lack of energy, and yet we have nothing as yet to replace them. De instituties die onder invloed van vissen zijn ontstaan, zijn uitgekristalliseerd en liggen eigenlijk levensloos uit elkaar te vallen. En dat gebeurt op het moment dat er in feite nog niets nieuws aanwezig is. For all the problems, the violence, the hatred, the extraordinary transformations, changes which are taking place throughout the world are the result of this purely cosmic cause, this cosmic confrontation between these two different energies.
alle geweld en haat en confrontaties die op dit moment veranderingen die op dit moment in de wereld plaatsvinden, zijn het gevolg van het botsen van deze beide energieën. That is why this is an extraordinary, tense and difficult time. We are living in that difficult period between two ages. En daarom is deze tijd zo vol spanning en moeilijkheden, omdat we tussen deze twee tijdvakken in zitten. And yet there was a survey carried out very recently in the United States, and 67% of people said that they had experiences with angels. They believed in angels and they had actually experienced. They had been helped, they had been saved, they had met angels. En toch wees een onderzoek, recent onderzoek in de Verenigde Staten uit dat 67% van de mensen in engelen geloofde en ze ontmoet had, ze door hen geholpen was, door hen gered was. Well, even if you allow a certain degree of fantasy, that is a huge percentage of people in 250 million people in the United States who believe they have had direct experience with the angelic world. En zelfs wanneer je een percentage aftrekt van mensen met een grote fantasie, dan blijft het 67% van 250 miljoen mensen natuurlijk toch een enorm groot aantal mensen die echt directe ervaring met engelen hebben gehad. You can hardly lift a newspaper, listen to a radio television program in which you are not given the information that on some church somewhere in the world has appeared a figure of the Madonna. Sometimes with a child, sometimes alone. Je kunt geen krant opslaan of geen radioprogramma beluisteren of je hoort er ergens over een of andere kerk waar de Heilige Maagd verschenen is, soms met een kindje op de arm, soms niet. There are wells in the world where hundreds of thousands of people line up every day to take water from those wells because they have extraordinary healing properties. These wells were not there before just a few years ago. Er zijn plaatsen in de wereld waar iedere dag honderdduizenden mensen in een rij staan om dat water uit een bron te krijgen. Bronnen die er een paar jaar geleden nog niet waren. Last September, 21st, 22nd, 23rd and 24th, the most extraordinary worldwide miracle took place in the Asian community around the world. In september, vorig jaar, 21, 23, 24, 26 september, vond er in de Aziatische gemeenschap in de wereld een bijzondere wonder plaats. In every Hindu temple and in every home with a shrine, the gods, with little or large statues made of wood, made of stone, made of copper, bronze, silver, lapped up the offering, the milk offering which was given to them. The milk disappeared in front of the eyes of millions who watched on television, with the camera crews focusing on the statue, the milk being offered. They said, I don't believe it, but the milk is disappearing. In alle mogelijke soorten materiaal vervaardigde beelden van goden namen de melk tot zich. Met de camera erop gericht, terwijl miljoenen mensen het volgden, verdween zomaar opeens die melk. For 4 days, India closed down. Parliament closed, the shops closed, the whole of the Indian people came out on the streets, lined up to go to the temples. Many of them said, we'll never go to the temples. This is the first time I've been in 20 years, but I must see this milk miracle. And they even ran out of milk. 4 dagen lang lag India helemaal plat. De overheid was gesloten, de winkels waren gesloten. Iedereen ging naar een tempel om dat melkwonder mee te maken. Ook mensen die voor het eerst in hun leven eigenlijk op dat moment naar een tempel gingen daarheen. En er was zelfs een tekort aan melk. So what is behind all these extraordinary miracles, transformations which are taking place suddenly over the last few years? Wat zit er achter al deze wonderbaarlijke veranderingen van de laatste jaren? Or who is behind it? Of beter gezegd, wie zit erachter? Unknown to the vast majority of people, there has stood behind our everyday life
a group of men who to most people would seem like gods. They are so advanced, so enlightened, they are like God-like men. Onbekend aan de grote meerderheid van de mensheid, heeft zich achter de mensheid altijd een groep met figuren bevonden die in onze ogen eigenlijk goden zijn. Zo verlicht en zo ver gevorderd zijn ze. The first information about this group of extraordinary, advanced individuals was given out between 1875 and 1890 by Helena Petrovna Blavatsky, one of the founders of the Theosophical Society. De eerste informatie over deze groep van uitzonderlijk vergevorderde figuren is gegeven door Helena Blavatsky vanaf 1875 tot 1890. This information and a great deal of teachings developing it was further released to the world by the teacher I spoke of earlier, the Tibetan master Jalku, through an English disciple, Alice A. Bailey, between 1919 and 1949. Een verdere uiteenzetting van deze informatie is gegeven door de meester waar ik het al eerder over had, door de meester Jalku, de Tibetaan, via Alice Bailey, gedurende de periode 1917-1949. The Master Jalku revealed to us that there was a plan, a very advanced and concrete plan, well laid, for the return of this group of, from our point of view, perfected men to the everyday world, to live among us, known to us for what they are. De meester maakte een plan bekend volgens welke deze groep van in onze ogen volmaakte mensen weer in de wereld zou komen, gewoon in het dagelijks leven onder ons zou verkeren. This plan is called the externalization of the spiritual hierarchy. Dit plan is bekend als het naar buiten treden van de geestelijke hiërarchie. This hierarchy is a group of men like us who have gone ahead of us in evolution. Deze hiërarchie bestaat uit een groep mensen, net zoals wij, die ons voorgegaan zijn in evolutie. Coming into incarnation over and over again, they have advanced to a point where they do not need to incarnate anymore on this planet. Na tijdenlang in incarnatie te zijn geweest, hebben ze een punt bereikt waarop het niet langer noodzakelijk is om weer in incarnatie te komen. Nevertheless, many of these masters, as they're called, do incarnate and take physical bodies, and they do this to help the rest of us to this same achievement. Desalniettemin zijn er een aantal van deze meesters wel in incarnatie, hebben een stoffelijk lichaam aangenomen om ons te helpen net zo ver te komen als zij. They are the custodians of the plan of evolution for this planet Earth. Zij zijn de behoeders van het plan voor deze wereld. For thousands and thousands of years, as a group, they have lived in the remote mountain and desert areas of the world. En duizenden jaren lang hebben ze geleefd in de verlaten gebieden en de woestijnen van deze wereld. But in June 1945, significantly at the end of the war, the head and leader of that group of masters, whose personal name is Maitreya, the Lord Maitreya, made an extraordinary announcement. Maar veel betekenend aan het eind van de oorlog in 1945 maakte het hoofd van deze hiërarchie, wiens persoonlijke naam Matreya is, een uitzonderlijke verklaring. Een uitzonderlijke verklaring. Maitreya holds the office in that group of world teacher. Matreya bekleedt deze functie als hoofd van deze groep. En deze functie is de functie van de wereldleraar. And throughout our history, as far back as we can go, historically speaking, the world has always been visited by one or other of these groups of masters. They send a representative at the beginning of every new age to show humanity the next step forward in our evolution. I don't mean physical evolution, evolution of consciousness.
En vanuit deze groep zijn er steeds vertegenwoordigers naar de mensheid gezonden om ons te helpen bij onze ontwikkelingen, met name aan het begin van een nieuwe periode. En met ontwikkeling bedoel ik niet de stoffelijke ontwikkeling, maar geestelijke ontwikkeling. We know them, greater ones, lesser ones, as Hercules, Hermes, Rama, Mithra. Wij kennen ze als grotere en kleinere vertegenwoordigers van deze groep onder de namen Hermes, Hercules, Mithra, Rama. Zoroaster, Confucius, Vyasa, Krishna. Als Zoroaster, Confucius, Vyasa. As Shankaracharya, Buddha, Christ, Mohammed. Als de andere namen die ik She is so lazy, this lady. These are all names for representatives of that group of spiritual men, the spiritual hierarchy of our planet. Het zijn allemaal namen voor vertegenwoordigers van deze groep, van deze geestelijke hiërarchie. Every person in this room, in this city, in this country, in this world is a son of God. Iedereen in deze stad, land, in deze wereld is een zoon van God. Sometimes appearing on the physical plane as a man, sometimes as a woman. But whether a man or a woman in a particular life, they are sons or daughters of God. Every single individual in the world. For 3 years, from the baptism to the crucifixion, the disciple Jesus was overshadowed and worked through by the Lord Maitreya, the head and leader of that group of masters, who embodies what we call the Christ principle, the Christ consciousness. Gedurende 3 jaar, vanaf de doop in de Jordaan tot aan de kruisiging, werd Jezus overschaduwd door de Christus, door wat wij kennen, Christus beginsel. Just as 500 years earlier, the Buddha overshadowed his disciple, the Prince Gautama. Gautama was not the Buddha, but suddenly at age 29, he gave up everything. His princedom, his family, his money, and went into the jungle to become a sannyasi, eventually overshadowed by the Buddha. As Matreya overshadowed Jesus, he became Gautama Buddha. Hetzelfde gebeurde 500 jaar daarvoor met de prins Gautama. De prins Gautama was niet de Boeddha. Toen hij 29 was, gaf hij zijn koninklijke status op en zijn geld en hij trok de wildernis in. Uiteindelijk leidde dat ertoe dat hij verlicht raakte. Hij werd overschaduwd op dat moment door de Boeddha. En op dat moment was hij de manifestatie van de Boeddha. This is the age-old way for the manifestation of the teacher in the world. Dit is de eeuwenoude manier voor een leraar om zich in de wereld te manifesteren. Maitreya also overshadowed Krishna and Shankaracharya and manifested himself in this way. Buddha overshadowed Gautama, Prince Gautama, and also Mithra, and also in Egyptian times, a teacher named Newman. Suddenly this process has been changed. Plotseling is dit proces veranderd. This age, the age of Aquarius, now beginning, will have, as every age has, its teacher. My submission is the teacher is already in the world. Deze tijd van Aquarius zal zoals ieder tijdvak zijn leraar hebben. En mijn stelling is dat deze leraar op dit moment al in de wereld is. In June 1945, at the end of the war, the Lord Maitreya, the head of the hierarchy, the master of all the masters, announced his intention to return to the world, and this time to bring his group into the world, and to come himself for the first time. In 1945 kondigde Maitreya, de meester der meesters, het hoofd van de hiërarchie aan, dat hij dit keer in de wereld, zelf in de wereld zou komen begeleid door een groep meesters. This time he would come himself, fully, physically, as a physical being in the world.
En dit keer zou hij zelf volledig in stoffelijke vorm onder ons aanwezig zijn. Die zou komen. Not overshadowing a disciple as with Jesus or with Krishna, Shankaracharya and others, but in his own full physical presence. En niet door een discipel te overschaduwen zoals Jezus of Shankaracharya, maar zelf in stoffelijke vorm. And this process, he said, would take place as soon as these things began to happen. Nothing need to be perfect, not total peace or total sharing, or total goodwill, but when our minds were at least moving in these directions, he would, without fail, come. Hij zou zonder mankeren komen wanneer deze drie zaken aanwezig zouden zijn. Beginsel van samen delen, vrede en goede wil. Niet in zijn volmaakte vorm, maar op zijn minst dat onze gedachten daar op gericht zouden raken, naar uit zouden gaan. And also that he would come at the head of his group, bringing not all but a very large number, some 2/3 of the masters. There are 63 masters connected with the human evolution. 2/3 of these masters would come with him into the world. En een groot deel van zou met hem meekomen. Now, you haven't met the masters, so you don't know maybe what that means. But a master is somebody who has no authority. Master doesn't mean authority. It means he has mastered himself. Masters are omniscient. They have developed their consciousness and the mental equipment. We have scarcely touched our mental equipment. They have developed it to a point where at any moment they are aware of everything that's going on in the world and can intervene if they wish, and karma, the law of karma allows, to save that individual or that individual. De meesters hebben hun mentale mogelijkheden, apparaten zo ver ontwikkeld, wij zijn er nog nauwelijks aan begonnen, dat ze op ieder moment kunnen ingrijpen waarop ze dat willen, mits karma dat toestaat. Now there isn't a great, there is obviously a gap in consciousness between a master and ordinary people, but it is a gradation. The masters have disciples. These disciples are at various degrees. They go through various initiations. The more advanced ones are closer to the power of the masters. The beginners are further away. But all humanity, without exception, are moving forward in this way. And today, millions of people, several million people, are standing on the very threshold of entry into that hierarchy of masters at what is called the first initiation, the birth of the Christ in the cave of the heart. Er is natuurlijk een kloof tussen het bewustzijn van de meester en de gewone mens, maar het is eigenlijk alleen maar een gradueel verschil. En tussen het bewustzijn van het gewoon normale bewustzijn en dat van de meester bevindt zich het bewustzijn van de verschillende stadia van discipelschap. En door middel van diverse verschillende inwijdingen beweegt de hele mensheid zich naar dat niveau de meesterstad hebben. Er zijn op dit moment miljoenen mensen, een aantal miljoen mensen die op het punt staan om de eerste inwijding te ondergaan. So many people in the world are now standing at the very doors of the spiritual hierarchy, knocking to be in, to go through the process of initiation into it, that they have set up a great vibrational demand, a conduit, which is drawing the masters back into the world. 12 or 1300 years before it was not possible. Het feit dat zoveel miljoenen mensen eigenlijk de staat te bonzen op de deuren van de hiërarchie om toegelaten te worden, veroorzaakt een geestelijke vibratie en daardoor een geleidingskanaal van waaruit de meesters naar deze wereld toe worden getrokken. Honderden jaren voordat het eigenlijk de bedoeling was. If you could express your understanding regarding the personality of the Matreya, is this a divine personality? Is he a human personality?
And how does personality relate to the Christ principle? Essentially, we are what Matreya calls the self, with a capital S, the divine, the Lord. That spiritual reality reflects itself as the human soul. The human soul, individualized part of one great oversoul, reflects itself lower as the human personality. So each one of us is essentially the self, which is everybody has the same self. We are all part of the self. But that self becomes individualized at the soul level, and of course very obviously differentiated and seemingly separate at the personality level. Now the aim of evolution is the process by which we return back to the self, but in full consciousness at the personality level. So gradually the soul infuses the personality with its own being. The soul acts as the intermediary between the divine, the self, the spiritual essence, and the personality, until such time as it's no longer needed and then is reabsorbed by the self. So that the relationship is then the self, the soul-infused personality, and the self. And that is what the master is. When that point is reached, there is what people call self or God realization. So Maitreya is Maitreya, not the Maitreya, it's a personal name. Maitreya, like all the masters, is a God or self-realized person, and his personality, so to speak, is the sum total of all the experiences which he has had in the countless aeons of incarnations which he has taken, just as our personality is the sum total of all the experience of all our previous incarnations. The only thing is, his is God infused and ours is beginning, little bit of God infusion. So Maitreya says the self alone matters. That equates with God. The self alone matters. You are that self, an immortal being. But he says our problems in life are the result of the fact that we identify with everything and anything other than that self. We identify with a physical body as if it were the self, which it is not. We identify with our feelings, our emotions, our sensations, our energy, as if it were the self, which it is not. We identify with the constructions of our mental body, our mind, as if it were the self, which it isn't. All of these are temporary. They rest in the physical personality expression for whatever number of years it is. When the body dies, the others die with it. But the self is immortal. So it simply, through the soul, takes another body. The soul incarnates in all creatures, in the whole of creation. It is the soul aspect which incarnates. It is the opportunity presented through the law of karma and the law of rebirth to become perfect. This is how we do it, by incarnating and creating the conditions, inner conditions of being, and outer conditions reflecting that beingness, in which all together can move forward as a nation, as a people, as a race of beings on the earth, to the perfection which the masters have achieved and which they are showing us how to achieve. Okay, Maitreya is coming Matreya by the is end here. of the century. Well, He's here. He's here. All right. Is he going to lead change as a person, as an individual, or is he just going to continue to influence by his presence the minds and works of He other will people? not become a political figure. He's not going to be the world leader. He'll be the world teacher, but not the world leader. The masters stand separate from humanity, but as advisors, as teachers, as guides. They will never infringe human free will. To them, our free will is sacrosanct. So nothing that Maitreya or any of the masters will ever do will infringe any aspect of human free will. They will keep away from positions of responsibility and Absolutely. authority within the structure of They will government. they will guide and they will teach, and then we respond or not. We have the free will to do either. One last question. What is his view about the EEC and the globalization of power? Wait till you see him and ask him that question. I look forward to it. Thank you very much.